Goeds is het Safir. En deze gutten en deze thezen hadden de laatste weken tegen regelmatig in onder zijn kopje omspelen en omspoken. Ik wou vragen om een idee te leveren voor een beeld in het centrum. En toen dacht ik van misschien toch wel goed om iets te doen wat verwijst naar het verliezen van Gietsjerk. Wat mij toen het meeste verwonderde eigenlijk is dat die man zoveel mensen binnenkwam bracht. Ik hier hem vragen, voorzitter van het Dwarsbelang, hoeveel mensen verwacht je hem eigenlijk? Nou ja, mannenstrietig. En ik had in de gaten dat er wat meer belangstelling is als 30 mensen. Een tiger, ik neem het maar op een dorp een ziel had, dan zou ik zeggen wel een tiger persoonlijk beeld voor een dorp. Riek door muziek, het krijg je het. Een beeld ter ere van Marten Brouwer. De verbinding die Marten Brouwer blijkbaar tot stand wist te brengen. Mooi elkaar cultuur beleven. Dat verbindt en net als mij is dat ik krijg wat het beeld je het zaait.